Mijn naam is Tim Kenis, ik ben Cloud Solutions architect bij Arxus. Mijn focus ligt eigenlijk vooral op heel het governance aspecten binnen Arxus en dan meer specifiek, vooral de laatste jaren richting het cloud financial management. Dus alles met betrekking rond kostmanagement, kostoptimalisatie, hoe organisaties moeten overweg gaan met het variabele consumptiemodel van cloud. Als je gaat kijken naar cloud op zich, dan is dat eigenlijk self-service on-demand en gebaseerd op een variabel consumptiemodel. In de meer traditionele aanpak, dan waren applicatie development en engineering teams werkten meer binnen een strikt kader, waar ze IT-services moesten aanvragen die opgezet waren achterliggend door IT-operationele teams. En waar dat dan ook qua capacity en dergelijke toch wel financiële proof of flows aan gekoppeld waren. Nu in de cloudwereld gaan diezelfde teams, die application development en engineering teams, gaan eigenlijk geld spenderen eigenlijk via code. Dus dat wil zeggen dat er minder zichtbaarheid is, minder voorspelbaarheid, meer experimentatie achterliggend, maar ook meer waste, afval die daar eigenlijk, of resources die niet meer noodzakelijk zijn, maar die toch daar actief blijven. En vanuit dat model is het eigenlijk, of vanuit die werkwijze, is er eigenlijk een noodzaak gekomen richting een discipline of een framework dat daar mee zou om kunnen. We krijgen vrij veel vragen van bedrijven die moeilijkheden hebben om te gaan met het nieuwe model. Dus het self-service model en het variabele consumptiemodel van cloud. Er worden resources op het platform opgezet zonder dat er bij noodzaak wordt nagedacht over kostenascenden en een efficiënte metric die meegenomen moet worden achterliggend. Daarnaast klanten hun maandelijkse facturen die maand over maand stijgen zonder dat zij inzicht hebben wie dat verantwoordelijk is voor die kosten die daar gegenereerd worden. Resources die opgezet worden die niet correct gebruik maken van het onderliggende consumptiemodel dat dan specifiek is voor die resource, waar het optimalisaties in mogelijk zijn. Gebrek aan rapportage, dus opnieuw die inzichten die daar ontbreken. Gebrek aan forecasting voor de nabije toekomst, zodat ze geen zicht hebben waar hun kosten effectief naartoe gaan evolueren. En het achterblijven van resources die niet meer noodzakelijk zijn. Hetgeen wat we dan binnen die wereld als waste definiëren. En dan daarnaast ook nog kostenanomalies. Als je gaat kijken naar de probleemstelling die er vandaag de dag zich situeert rond kostmanagement en kostoptimalisatie en hoe om te gaan eigenlijk met dat nieuw model rond variabele consumptie, dan heeft Arxus eigenlijk gekeken naar het Cloud Financial Management Framework, of meer bepaald FinOps. En daar zijn wij gaan kijken naar wat zijn de stukken die wij daaruit kunnen gebruiken om onze klanten eigenlijk te gaan verder helpen. Concreet wil dat eigenlijk zeggen, wij gaan kijken specifiek met de klant wat zijn de zaken of de aspecten van dat model waar wij meerwaarde kunnen creëren voor onze klant. Dat zijn dan zaken met betrekking tot kostoptimalisaties, kostmanagement, maar dat gaat nog een stap verder. Eventueel kijken naar forecasting, budgetten, dergelijke zaken. En daar gaan we dan een minimum viable product of een roadmap mee opzetten met onze klant naar gelang waar zijn maturiteit staat